Veldeke Limburg viert het 100-jarig bestaan. En daarom is de dialectvereniging op pad door de provincie en deed zaterdag Venray aan. De zon wordt aan de hemel, de lucht helder blauw. En we zien hier. En dan komen ze dialect brengen. En dat is eigenlijk wat we willen doen. Dialect brengen naar de mensen. Eigenlijk zijn er 2 bloks. 1 blok met plaatselijke artiesten. En dan hebben we een club wat oudere mannen die uiteindelijk ook de penning gekregen hebben, de jubileumpenning, en dat is No Way. En een jongere groep, die noemen zich sinds vandaag Blended. 3 meiden uit IJsstein. En die zingen, zijn 22 jaar en die zingen fantastisch dialect. Dus die koesteren we echt. Dus dat was de dialectblok samen met Huub Jans uit Wansum. Dan ook opgetreden. En het blok van Butel is Femke. En Femke komt uit Simpelveld. En dat is Erwin uit Waalweiler. Dus we hebben van alles wat. Op elke locatie wordt tijdens de tour een speciale erepenning uitgereikt. Geef ze een geweldig applaus. No Way krijgt de penning. Dat is mooi toch? Vertel eens even, wat betekent dit? Ja, dit is gewoon geweldig. Ik bedoel, wij zouden het aan we tegen u gezeten het Limburgs volkslied zingen. Maar ja, dan worden we zo verrast met een onderscheiding van het Veldeke. Ja, eigenlijk zien er geen woord voor. Waarom hebben jullie besloten om de penning aan No Way uit te reiken? Die treden eigenlijk al meer dan 20 jaar, 20 keer eigenlijk treden ze op de Venrooysenavond. Daar zingen ze dialect. Die dragen eigenlijk het dialect overal in Venrooy waar ze op een podium staan, dragen ze dat uit. Die maken zelf liedjes. Die maken Venrooyse teksten op Nederlandse nummers. Die verzinnen zelf nummers. Die hebben 8 keer op de cd gestaan in Venrooy, de Vastelavond cd. Dus als er één ambassadeur is van het dialect, dan is het Nou Wij. Daarom hebben we hun de penning gegund. Jullie zingen alles in dialect. Wat betekent dat voor jullie? Het is gewoon aangeleerd en je wilt niet anders. Je moet op sommige plaatsen moeten dan Nederlands praten. Maar ik probeer het niet te doen. Wie het ook is, maakt me niks uit. Ik wil Venrooys praten. Ik kom van hier van, ik blijf hier. En Dan even een gewetensvraag. Hebben jullie je kinderen ook in het dialect opgevoed? Ik heb er 3. En daar ben ik ook heel trots op. Maar die praten alle 3 dialect. Dat is gewoon, dat is heerlijk. Dan kan ik mijn eigen taal spreken. En dat is ook een gevoel wat je dan naar buiten brengt. Ja, heerlijk. Echt wel. En bij jullie? Jullie kinderen praten dialect? De zoon woont nou in Zaandam, daar praat hij Nederlands. Maar we hebben hem wel met dialect opgevoed. Ik zelf ben in het Nederlands opgevoed. Maar ja, op de kleuterschool en de lagere school en op straat, dan leer je natuurlijk heel gauw dialect. Dus dat gaat vanzelf. Hè. Je schakelt ook heel snel om van dialect naar ABN en weer terug. Maar dialect is wel het mooiste. En jij? Nou, ik schakel ook heel snel om, omdat mijn vrouw die komt uit Lisse. En onze kinderen hebben we gewoon Nederlandstalig opgevoed. Maar als we bijvoorbeeld hier op het terras zitten en ik zit te kletsen met deze jongens, dan is het dan meteen in het Venrooys. En ik hoef me in de kop met te draaien, heb ik het tegen Christa, mijn vrouw, van wat zullen we enzovoort. Dus dan is het in één keer wat Nederlands. Maar dat went vanzelf. Jullie hebben net hier opgetreden in het dialect. Wat betekent dialect voor jullie? Ja, dat is eigenlijk waar wij mee zijn opgegroeid en wat ook heel belangrijk is binnen onze familie en binnen het dorp. En ja, sinds kleins af aan spreken we het al, dus voor ons is het wel heel belangrijk dat wij ook gewoon dialect spreken en dat eigenlijk nog steeds doen. Ja. Is het anders zingen in het Nederlands, Engels of een andere taal dan in het dialect? Ik vind eigenlijk persoonlijk het dialect eigenlijk wel het lekkerste om te zingen. Omdat het gewoon ook vertrouwd voelt. Want wij spreken thuis allemaal dialect, dus dat voelt vertrouwd. Dus dat is eigenlijk wel lekker om in het dialect te zingen. Ja. Jullie spreken thuis dialect. Maar spreek je onderling met vriendinnen ook dialect? Ik heb wel een paar vriendinnen inderdaad met wie ik dialect spreek. Niet iedereen is daar thuis mee opgegroeid, maar doordat wij op school eigenlijk altijd ABN moesten praten, is dat helaas nog niet ingeslopen. Maar er zijn er wel die het praten thuis. We zijn druk bezig met een cursus Venrooys praten. Want veel mensen denken, als ik Venrooys moet gaan schrijven, dan lukt me niet. Puntje, puntje, komma, streepje. Hè? Dus dan staat dat overal, moet er iets boven of iets bij. En dat is te moeilijk, maar Venrooys praten is eigenlijk heel makkelijk. Alleen de meesten die het proberen, die zijn bang dat ze het fout zeggen. En dat maakt helemaal niks uit. Maar bijvoorbeeld
Bas de Keizer, die had een podcast gemaakt voor de Piela's. En dan zegt hij, mij in Verhuis en mij net niet. En dat gaat het om. Als je net geen Verhuis praat, is ook goed. Maar proberen, dat is de kunst.